Hoi, ik ben Frank en welkom bij Inland Rabbit Chili Pepper Mysterie. En het mysterie vandaag komt van Westland Peppers uit Nederland. De Lier. Caribbean Scorpion Sauce. Heel erg benieuwd naar. Ik bedoel, Westland Peppers is een van de bedrijven die mij heeft geholpen bij het begin van mijn kanaal. Ik heb ze toen gemaild, geloof ik, en toen zei ik van ja jongens, mijn kanaal is net begonnen en ik vind jullie een tof bedrijf en ik ga wat pepers eten, zei ik met mijn grote mond, en ik wil ook wel een saus. Die pepers heb ik gegeten, echt anderhalf jaar geleden of zo. Carolina Reaper, Chocolate Scorpion, Ghost Pepper. De ene peper die ging wat beter dan de andere, maar ik heb ze wel allemaal gegeten. En dat had natuurlijk leuke filmpjes tot gevolg. Voor de kijker waarschijnlijk leuker dan voor mij, hoewel ik het erg lekker vond. Misschien was ik er niet helemaal klaar voor. maar goed, we hebben het wel gedaan. Deze saus die is mij aangeraden door Greg Frank Marcus van Fire in the Hole. Leuk kanaal, die zal ik even linken beneden. Ja, die man heeft een goede tolerantie. Die heeft zich ook langzaam opgewerkt, maar die eet nu allerlei challenges en hete sausen. En, dit is een van zijn favorieten. De Caribbean Scorpion van Westland Peppers. En ik heb zo met hem zitten chatten. Ik zeg, ja, deze heb ik ook ooit op, toen mijn kanaal nog niet bestond. Toen vond ik hem erg heet, veel te heet. Inmiddels ben ik wat meer gewend, zal ik er ook een goede smaak in herkennen waarschijnlijk. En ik heb het daarover met Heiko Krijgsman van Heiko's Hot Sauce, toen hij bij mij thuis was. Ik zeg, nou, Greg Frank Marcus heeft me die saus aangeraden. Hij zegt, och, dat regel ik wel even. Ik moet toch langs Westland Peppers. Ik stuur je wel even een sausje op. Dus dat heeft hij toen gedaan. En toen heeft hij deze Caribbean Scorpion sauce naar me toegestuurd. Heel erg bedankt, Heiko. Dus ja, we gaan gewoon beginnen. Proeven, ruiken, ingrediënten oplezen. Ja, zeker. Zo. Ja, oké. Okay. Ik kan me voorstellen dat ik dat vroeger te heet vond. Oké. Ik draai het een beetje om vandaag. Ik heb nou eerst geroken en nou gewoon ingrediënten oplezen. Ingrediënten, moeilijk woord. Het ruikt sterk. Het ruikt naar de peper die hierin zit. En ik ga je opnoemen wat hierin zit. Namelijk Trinidad Scorpion. In dit geval de chocolate variant. Ik weet niet of je het een beetje kan zien, hij is een beetje bruinig. Ze hebben hem ook nog van de rode variant, de rode Scorpion, Trinidad Scorpion. Dat zit er voornamelijk in. En ook nog kruiden en specerijen, azijn, rietsuiker en zeezout. Zo simpel kan het zijn. Caribbean, dat hebben ze vooral genoemd omdat ze de Scorpion peper nog wat tropisch vinden smaken, dus ze zeggen oké, Caribbean. Ik ben benieuwd, misschien zitten er ook jerk spices in. Jerk chicken is heel erg populair in Caribische landen. Dus dan moet je denken aan piment en kaneel en kruidnagel. Ja, dat soort dingen. Dus ik ben heel erg benieuwd. Het is een beetje een vreemde opening. Het is nogal groot. Ik heb eerder hun smoked habanero saus gereviewd. Daar viel me dat ook al op. Dus nogal voorzichtig zijn hiermee, ook omdat hij vrij heet is. Hoe ga ik dat doen? Hij is heel dik. Dat gaat er natuurlijk opeens plotseling uitkomen.
dit noemen we. Kan staan hoor. Dit noemen we denk ik ongeveer een eetlepel. Ietsje minder, maar wat ik al zei, deze saus gaat heet worden. Dus ik ben niet benauwd dat het te weinig is. Nee, ik denk eerder te veel, maar we gaan zien. Het ruikt zoet. Misschien toch inderdaad pimment. Het zijn een soort van bessen. Het heeft een beetje warme, zoete smaak. Misschien toch kruidnagel ook. En vooral peper. Vooral die Trinidad Scorpion. Ik weet niet of je het net gezien hebt, maar hier bovenop ligt een scorpion. Een stukje. Ja. Dat is heel goed. Greg Frank Marcus. Die zei dat het een beetje naar cola rook. Kan ik wel voorstellen. Ik vind dat er ook in de smaak wil terugkomen. Maar ik denk inderdaad. Jerkkruiden. Ja, zeker. En ik proef echt allemaal stukjes scorpionpeper. Chocolate scorpionpeper. Dat is heet. Want het is voor een saus is dat best wel heet. Maar laten we hem even ophouden. Maar ik ga je wel een cijfer aan geven die ik bijna nooit geef. Dat weet ik wel zeker. Een klein beetje meer. Zo een klein beetje een zo. Komt precies hier in je keel. Dat zal ik je vertellen. Hier in keel, heel klein beetje voor in je mond. Maar het is vooral hier in je keel. Het is echt pittig. Ik zal een klein beetje een bakje doen. Niet te veel. Ja, zoiets. Kijk, dit is gewoon echt zo dik. Het blijft ook echt in mijn bakje zitten. Echt zo dik. En ik hoop als ik een beetje dichterbij kom, dat je ook kan zien hoeveel peper hierin zit. Ja, echt stukjes peper. En het smaakt vooral naar scorpionpepers. Suiker ook wel zoet, het is wel zoet. En wat ik zeg, misschien die pimento, die kruidnagel. Misschien kaneel weet ik niet, maar het is vooral, smaakt gewoon vooral naar peper. Gauw dicht. Het is echt heel lekker. Het zal hierin zitten. Ik gok toch al gauw 70% peper, dat denk ik wel. Misschien wel meer. Misschien wel 80. Ja, op hitte. Zeker heb ik 4 op mijn schaal. Zeker een 4 op mijn schaal. Ik zat te denken 3,5. Maar ik voel mijn oren. Mijn neus begint te komen. Ik voel me hier nog steeds in mijn keel. Maar voornamelijk mijn oren. Dus die scorpion die doet echt zijn werk. Het is net niet zo heet als een echte scorpion eten, maar het is wel heet. Dus een 4 op mijn schaal. Als 4 man dan is kie 5 punten hoger. Ja, je zit zeker wel op een 9 voor iemand anders. Het zal niet leuk zijn voor iemand die geen pepers gewend is. Dat lijkt me niet. Ik vind het wel heel erg lekker. Dus ik ga hiervan genieten. Ik ga ook een beetje de fles schoonmaken. Ik zie dat ik een beetje geknoeid heb met deze Caribbean Scorpion saus van Westland Peppers. Een teelbedrijfje met verschillende pepers, sausen, kruiden. Ze plaatsen ook recepten. Dus ga zeker even op de site kijken. Voor de pepers is het seizoen nog een beetje vroeg. Ze zijn nog niet echt begonnen met echt veel verse pepers. Ze hebben er al een paar hoor. Maar straks in mei, juni komen er echt een stuk meer bij.
Ja, ik kom er echt een stuk meer bij. Ja. Maar lekker dus. Dankjewel Heiko voor het halen. En Westland Peppers. Jongens, dit is volgens mij 4 euro. Volgens mij wel. Voor 150 milliliter heb je hier gewoon een saus die voor een chili heeft. Gewoon echt, echt lekker is. En dit is. Ja, het is echt super lekker. Moet wel een van mijn favorieten worden, denk ik. Ja, zeker. Dus bedankt Heiko, bedankt Westland Peppers. Ja. Mag je nou saus maken? Thijs Heijden, Peper Taylor, heet snack maken. Ik heb het filmpje gezien, echt leuk. Ik wil er ook zo een. Kun je me contacten via mijn e-mail, Facebook, Facebook bedrijfspagina. Voor de andere kijker gaat het een beetje hetzelfde. Je kan hieronder een comment achterlaten. Reageer me, dat is ook leuk als je dat doet. Hier verschijnt zo'n logo, daar kan je klikken. Dan ben je subscribed zoals het heet. Ook leuk als je dat doet. Zou ik voor nu zeggen, onthoud. Het was Man in Green Coat. Zie ik jullie volgende keer. Doei.